Van Kanselij begon in 2009 met een eigen wielerteam. Successen waren er in de loop van de jaren natuurlijk genoeg, maar toch houdt de hoofdsponsor het aan het eind van het jaar voorzien omdat de marketingdoelstellingen zijn behaald. Een contract eindigt op 31 december 2013. Alle salarissen zijn gegarandeerd tot 31 december 2013. Dus dit seizoen afmaken, dat is helemaal geen issue. Dat is een vanzelfsprekendheid. De manager heeft al diverse afspraken met bedrijven in zijn agenda staan en is ervan overtuigd dat hij een nieuwe hoofdsponsor vindt. Wij gaan er alles aan doen om de wielerploeg natuurlijk te continueren. Omdat wij ervan overtuigd zijn dat we nu eindelijk klaar zijn om de volgende stap te maken. En de volgende stap zou zijn bij ons om vanaf 2014 een stap te maken, zodat we in de middenmoot minstens komen van de Pro Tour. Dat was onze ambitie altijd. Maar eerst moet Daan Luijks dus op zoek naar een nieuwe hoofdsponsor. Hij wil dat op redelijk korte termijn geregeld hebben, anders valt het doek voor de ploeg. Nou ja, onze doelstelling is dat we het moeten regelen voor de Tour de France. We moeten, als we de Tour de France ingaan, concrete plannen hebben en echt concrete afspraken hebben met bedrijven. Want anders denk ik dat je iedereen moet informeren dat ze een andere werkgever moeten zoeken.